Met al die dieren hier in het natuurhulpcentrum hebben we elke dag een heleboel afwas. Gelukkig hebben we hulp van afwassers, maar we hebben ook nog heel veel warm water nodig. En dat warm water hebben we niet zelf uitgevonden, maar we hebben wel iemand gevonden die ons gaat helpen om heel goedkoop heel veel warm water te hebben. We zijn dus een firma van de Bos Verwarming. We zijn hier in Opgelbeek bij Natuurhulpcentrum. We zijn weer een zonnebouw aan het installeren. Wat wil dat zeggen? We plaatsen 3 zonnepanelen op het dak voor de productie van het warm water. Omdat het warm water hier belangrijk is om de kooi te kunnen poetsen. Het goedkoop gemaakt wordt, waardoor we een besparing hebben van ongeveer 70% op het energie door het produceren van het warm water via de zonnepanelen. Hierboven zitten dus de zonnepanelen. Er zit een zonnecel op die panelen. Die gaan licht opvangen, die gaan licht omzetten in warmte. In de boiler die zit gevuld met glycol. Als de panelen warm worden, gaat mijn glycol circuleren door de panelen. En de zonnepanelen gaan dus eigenlijk mijn boiler opwarmen, waardoor ze eigenlijk dus quasi gratis warm water hebben in de dagen dat er heel veel zon is.